Goedemorgen allemaal. Hartelijk welkom in deze dienst die uitgezonden wordt via Radio Hattem en ook via de livestream. Samen mogen we luisteren naar de prediking die vanmorgen verzorgd wordt door broeder Verkerk. U ook hartelijk welkom. Het thema zal zijn in ziekte en gezondheid. Het Bijbelgedeelte komt uit 2 Koningen 20, de versen 1 tot en met vers 11. Zelf wil ik graag een gedeelte met u lezen uit Psalm 34, de versen 2 tot en met vers 9. Psalm 34, de versen 2 tot en met vers 9. Dat is een psalm van David en daar staat boven: God antwoordt en verlost. Begin bij vers 2. Ik zal de Heere ten allen tijde loven. Zijn lof zal voortdurend in mijn mond zijn. Mijn ziel zal zich beroemen in de Heere. De zachtmoedigen zullen het horen en verblijd zijn. Maak de Heere met mij groot. Laten wij tezamen zijn naam roemen. Ik heb de Heere gezocht en hij heeft mij geantwoord. En mij gered uit al wat ik vrees. Zij zagen naar hem uit. Ja, stroomden op hem aan. En hun gezicht werd niet rood van schaamte. Deze ellendige riep en de Heere hoorde. Hij verloste hen uit al zijn benauwdheden. De engel van de Heere legert zich rondom die hen vrezen en redt hen. Proef en zie dat de Heere goed is. Welzalig de man, natuurlijk ook de vrouw, die tot hem de toevlucht neemt. Heel mooi gedeelte waar David deze psalm doorgeeft in een tijd dat hij het moeilijk had. En de Heere zocht en hij redde hem uit. En zo mogen wij ook weten dat God rondom ons is. En dat hij ons uitredt onder alle omstandigheden. We gaan met elkaar, wil ik graag eerst de Heere God aanlopen in het gebed. Almachtig God en Vader, dank u wel dat wij u de lof en de dank van ons hart mogen brengen. En dat we met David mogen zeggen: wat bent u goed, wat bent u getrouw, wat bent u liefdevol. U redt uit alle omstandigheden. En Heere God, dan kan ik me zo voorstellen dat David, die in hele moeilijke omstandigheden was, u dan looft en prijst en dankt. En Heere God, dat willen wij ook doen, want ook hoe vaak zijn wij ook in omstandigheden die altijd niet even makkelijk zijn. En Heere God, dan mogen we er elke keer weer op rekenen dat u bij ons bent en dat u ons omringt met uw goede tierenheid en trouw. En daarom willen wij ook u de lof en de dank van ons hart brengen. Willen u aanbidden, u groot maken. Vader, wat bent u wonderbaar. U hebt naar ons omgezien in uw geliefde Zoon. Het heeft u alles gekost. Maar u hebt het gedaan om ons te redden. En die lieve Zoon was bereid om te zeggen: ik kom om uw wil te doen, o God. En in die zekerheid mogen we bij elkaar zijn als kinderen van u. Verbonden door die eeuwige naam van u. Verbonden met zoveel broeders en zusters die ook luisteren via de Radio Hattem, die via de livestream luisteren. Heere God, mogen we verbonden zijn, maar ook wereldwijd met allen die uw woord noemen en uw naam aanroepen. En zo wil u danken, Heere, dat we verbonden zijn door de geest van God en dat we zo u de lof en de dank van ons hart mogen brengen. Heer, u bent goed en wonderbaar. En ja, Heere God, uw naam is zo groot. Je is haast niet uit te spreken hoe groot u bent in die wonderbare genade en liefde. En zo danken we u dat we ook vanmorgen zo weer bij elkaar mogen zijn. Heere, dank u wel dat u ons verbindt. Ik bid ook zo, Heere God, of u ook broeder Verkerk ook wilt zegenen bij het doorgeven van uw woord. Heere, dat we met elkaar weer een ontmoeting met u mogen hebben. Heer, als er iets is wat een verhindering kan geven, wil u binnen, Heer, of u dat weg wilt nemen, zodat we met open harten, Heer God, zullen luisteren naar uw woord en dat we zullen doen datgene wat uw woord zegt. Heer, dank u wel dat we zo mogen verbinden, ook binnen voor allen, Heer God, die het woord van morgen doorgeven. Alle predikanten, Heer, dat ze met veel passie het woord van u mogen doorgeven. En we bidden ook bijzonder ook voor hen, Heer, die nog nooit u hebben aangenomen in hun leven. Ik wil u zo bidden, Heer, dat zij ook een ontmoeting met u mogen hebben. En hun harten mogen toevertrouwen aan u. Vragen mogen om zonder vergeving. En dat ook zij een kind van u mogen worden. En dat bidden wij u in de naam van Jezus. Amen. We willen luisteren naar een prachtig mooi lied uit Opwekking 733 en dat zegt: de zon komt op, maakt de morgen wakker. Mijn dag begint met een lied voor u. Heer, wat er ook gebeurt en wat mij mag overkomen,
laat mij nog zingen als de avond valt. En dan zegt het refrein: loof de Heer mijn ziel, o mijn ziel, prijs nu zijn heilige naam met meer passie dan ooit. O mijn ziel, verheerlijkt zijn heilige naam. Daar willen we naar gaan luisteren. Luisteren naar de mededelingen door Erik van het Ende. Goedemorgen allemaal, mensen hier en de mensen thuis. Ik mag u de mededelingen voorlezen van zondag 22 november. Wat de zieken betreft, we hebben bericht ontvangen van broeder Freek en Christine. We
Met broeder Veek gaat het redelijk goed. Aan het feit dat hij minder actief kan zijn, moet hij erg wennen. Hij is erg dankbaar voor de vele en goede en gezonde jaren die hij heeft gehad. Verder vragen we uw gebed voor zuster Christine. Zij wordt overmorgen geopereerd aan de galblaas. Ze danken de gemeente voor de kaarten en de gebeden en geven aan dat ze het fijn vinden dat u voor hen wilt blijven bidden. Als tekst bij deze mededelingen geven zij u een vers uit 1 Petrus 5 vers 7 door. Werp al uw bekommerissen op hem, want hij zorgt voor u. We wensen onze broeder en zuster veel sterkte en Gods liefde en vertroostende nabijheid toe. Dan algemeen. Aanstaande woensdagavond 25 november is er weer een Maranatha-bijeenkomst onder leiding van broeder Theo Niemeyer. Thema van deze avond is de vijgenboom loopt uit. Het begint gewoon om 19:30 hier in de kerkzaal. De dienst is ook te volgen via YouTube, maar wel alsjeblieft van tevoren opgeven weer via de website of via Luiten. Dan hebben we ook nieuws van en over de Filipijnen. Op 13 november jongstleden is het eiland Luzon getroffen door een zware tyfoon. En wij als gemeente, we zijn betrokken bij 7 gemeenten op dit eiland. En tijdens deze storm is er veel schade ontstaan, zoals veel wateroverlast, schade aan huizen en ook de landbouw is getroffen. Vervolgens is er gebrek aan drinkwater en voedsel. Pastor Dan is werkzaam in de Mattewee Baptist Church en hij heeft deze zware storm overleefd, samen met de broeders en zusters al daar. Het is een wonder van God. In Mattewee is nu een noodsituatie ontstaan en zij hebben daar onze hulp voor nodig en ook uw gebeden. Voor meer informatie kunt u contact opnemen met Erlinda. Dan ook wat betreft de Filipijnen. Direct na de dienst kunt u zowel vanochtend als vanavond uw bestelling van de lumpia's buiten, daarbij bij die uitgang, ophalen. Dan hebben we nog een sponsoractie van Open Doors. Deze kerst wordt alles anders. Open Doors schrijft, we kunnen kerst niet vieren zoals we gewend zijn. Daarom hebben we dit jaar iets nieuws bedacht. De omgekeerde adventskalender. In plaats van dat je elke dag iets uit een vakje haalt, stop je er elke dag iets in. Bij elk vakje hoort een verhaal dat je samen kunt lezen. En tijdens de adventsperiode ontvang je ook af en toe een e-mail met een video of een creatieve verrassing. Zo leven we toch een beetje met elkaar naar kerst toe. De zonneschool en de jeugd zullen meedoen met deze sponsoractie van Open Doors. Mocht je ook willen meedoen, dan liggen deze adventskalenders, dat is deze met het boekje, die liggen bij de uitgangen. Als u meedoet, neem dan even contact op met mij of met Madeleine, want dan kunnen we u de filmpjes ook doorsturen. Tot slot dan, vanavond hebben we nog ook weer een dienst. En het is de eerste themaavond over opwekking en het zal onder leiding zijn van dominee Lohuis. Het onderwerp is kenmerken van opwekking. Het begin is gewoon om 19:00 en de dienst is ook live te volgen via YouTube. En de collect is vandaag bestemd voor algemene doeleinden. U kunt bijdragen via de gift-app, via de website of via de bankrekening overmaken. Ook kunt u gebruik maken van de collectezak bij de uitgang. Mag u voorgaan in gebed. Heere God, we danken u. Dank u dat we deze opstandingsdag weer bij elkaar mogen komen. Dat we mogen gedenken en vieren dat wat u voor ons hebt gedaan. Dank u wel voor uw liefde voor ons. Heer, dat u uw Zoon hebt gegeven, Heer, tot redding van ons. We danken voor uw liefde en genade. Heer, en wanneer we dan vandaag zo bij elkaar komen, weer bidden, wilt u zo broeder Verkerk zo nabij zijn, wilt u hem helpen wanneer hij het woord mag brengen. Wilt u het zegenen, Heer, dat het tot opbouw mag zijn. Heer, hetzelfde bidden we ook, Heer, voor de leiding van de crèche en de zonneschool. Wilt u hen ook helpen, als zij ook uw woord zullen openen. We bidden ook voor de groepen die zijn begonnen met de opnames voor kerst. Heer, we bidden, Heer, dat ze het ook zo met veel vreugde mogen doen. Heere God, dank u wel dat we zo, ja, ook al mogen maar met een beperkt aantal mensen bij elkaar zijn. Heer, dat we toch via RTV Hattem en via YouTube toch met elkaar verbonden mogen zijn. Heer, en ons gebed is, Heer, wilt u ons vanochtend allen zo tegemoet komen. Heer, dat we zo worden opgegroeid, dat we opgebouwd worden in het geloof, dat we elkaar zullen aanmoedigen,
Heer, om niet op te geven, Heer, maar om vast te houden aan het geloof wat u ons gegeven hebt. Heer, wil ik zo bidden, Heer, ook voor de zieken. Heer, we bidden, Heer, voor uw nabijheid en troost. We bidden, Heer, ook voor zuster Christine, als ze overmorgen geopereerd zal worden. We bidden voor een goede operatie. Heer, dat Freek en Christine toch zo uw liefde mogen ervaren. Heer, als we dan horen over de Filipijnen, Heer, wat een ellende daar is. Heer, we bidden, Heer, God, voor pastor Dan en zijn team. We bidden voor onze broeders en zusters. We bidden voor het kinderwerk. Heer, dank u wel dat we erbij betrokken mogen zijn. Maar in deze tijden, Heer, help ons, Heer, ook dat we met elkaar de schouders eronder zullen zetten. We bidden voor hen op de Filipijnen, voor onze broers en zusters. Wilt u hen ook zo uw zegen geven? Heer, wilt u hen erbij zijn in deze ellende en dat ze kracht in u en van u mogen ontvangen. We bidden ook, Heer God, voor Open Doors. Heer, als we ook vanuit onze gemeente nog mee zullen doen met de sponsoractie. We bidden voor het werk wat zij mogen doen. Heer, dat we zo ook worden bepaald, Heer, bij onze broers en zusters in de wereld die vervolgd worden. Heer, we bidden ook voor hen en we dragen ook hen aan u op. Heer, we bidden, Heer God, voor onszelf ook. Heer, wilt u ons zo in deze tijd zo nabij zijn? Wilt u ons bewaren? Wilt u ons gezondheid geven? Heer, ook als gemeente. Heer, wilt u ons ook geestelijke gezondheid geven? En meneer, we ook door de week bij elkaar komen in kringen en jeugdgroepen en verschillende activiteiten. Heer, dat alles tot eer en glorie van u mag zijn. Heer, dat wij toch met elkaar, Heer, dat wij zullen blijven zoeken en overdenken, Heer, de dingen die van boven zijn. In Jezus' naam, amen. We gaan luisteren naar twee liederen uit Opwekking. Lied 770 en 798. En deze twee liederen wil ik ook bijzonder opdragen aan mensen die alleen zijn. Mensen die door wat voor omstandigheden ook alleen zijn of hen die ziek zijn. Ik denk ook aan hen die in verzorgingscentra zijn en die daar ook niet met elkaar bij elkaar kunnen komen. En daarom wil ik dit lied, straks wordt het voor ons gezongen, wil ik dit lied toch even doorgeven, die prachtige woorden die erin staan. En wel van Opwekking 770. En daar staat: hoe wonderlijk mooi is uw eeuwige naam. Verborgen aanwezig deelt u mijn bestaan. Waar ik ben, bent u. Wat een kostbaar geheim. Uw naam is ik ben. En ik zal er zijn. Een boog in de wolken als teken van trouw staat boven mijn leven, zegt: ik ben bij jou. In tijden van vreugde, maar ook van verdriet, ben ik bij u veilig, u die mij ziet. En dan zegt het koor: ik ben die ik ben, is uw eeuwige naam. Onnoembaar aanwezig deelt u mijn bestaan. Hoe adembenemend, ontroerend dichtbij. Uw naam is ik ben en ik zal er zijn. De toekomst is zeker, ja eindeloos goed. Als ik eens moet sterven, als ik u ontmoet, dan droogt u mijn tranen. U noemt zelfs mijn naam. U blijft bij mij, Jezus. Laat mij niet gaan. Naam alle namen, aan u alle eer. Niets kan mij ooit scheiden van Jezus, mijn Heer. Geen dood en geen leven, geen moeite of pijn. Ik zal eeuwig zingen, dicht bij u zijn. We gaan luisteren naar de liederen die gezongen worden. Deelt u mijn bestaan, waar ik
Kijk, God zegen bij het doorgeven van het woord.
Goedemorgen allemaal. Afgelopen woensdag had ik een hele gezegende avond. Er was een interkerkelijke bidstond. Dan komen we samen vanuit verschillende kerken met elkaar. En ik werd gezegend door een meisje van 18 jaar. Ik had die avond vertelde iets over de gebedsonderwerpen die ik doorgaf. Onder andere ook over Israël. En daarna zijn we gaan bidden met elkaar voor de wereld, voor Israël en voor Nederland enzovoorts. Allerlei gebedsonderwerpen. En toen ging dat meisje ging bidden. 18 jaar. Prachtig hoe zij dan bad voor Israël. En hoe vol ze daarvan was. En dat deed me heel goed. Ik denk, prachtig. Jonge, nieuwe generatie die vol is en die Gods woord kent. En die ook belooft en ook ziet op de belofte van de Heere God. En dat hij dus trouw is aan zijn woord. Dus ik vond het heerlijk om dat te ervaren. En net waren we aan het zingen. Ik ben die ik ben, dat prachtige lied. Dat is natuurlijk een tekst uit Exodus 3, vers 14. Als dan de Heere God zich bekend maakt, Mozes wordt geroepen om het volk van Israël te gaan redden. En dan openbaart de Heere God zich met die eeuwige naam. Ik ben die ik ben, ik zal er altijd zijn. En dat mogen we ook vasthouden in ons leven. Wat er ook op ons afkomt, of het nou corona is, of er nou een oorlog uitbreekt. Ik ben die ik ben, die regeert en die zal blijven tot in de eeuwigheid. En ik vond dat wel mooi dat dat echt naar voren toe kwam. Ook van een volgende generatie, zo'n meisje van 18 die dat ook echt beleidt en ook echt prachtig uitsprak in haar gebed. Wij gaan een stukje lezen. Een heel mooi stukje. 2 Koningen 20, de versen 1 tot en met 11. Twee Koningen 20, de versen 1 tot en met 11. Dat goede woord van God zegt hier. In die dagen werd Hiskia ziek, tot stervens toe. Toen kwam de profeet Jesaja, de zoon van Amos, bij hem en hij zei tegen hem, zo zegt de Heere, regel de zaken van uw huis, want u zult sterven en niet leven. Daarop keerde hij zijn gezicht naar de muur en bad tot de Heere. Och Heere, bedenk toch dat ik in trouw en met een volkomen hart voor uw aangezicht gewandeld heb en gedaan heb wat goed is in uw ogen. En Hiskia huilde erg. Het gebeurde nu, toen Jesaja nog niet uit de middelste voorhof gegaan was, dat het woord van de Heere tot hem kwam. Keer terug en zeg tegen Hiskia, de vorst van mijn volk, dit zegt de Heere, de God van uw vader David. Ik heb uw gebed gehoord. Ik heb uw tranen gezien. Zie, ik ga u gezond maken op de derde dag, zult u naar het huis van de Heere gaan. En ik zal 15 jaar aan uw levensdagen toevoegen. En ik zal u uit de hand van de koning van Assyrië redden, evenals deze stad. Ik zal deze stad beschermen, omwille van mij en omwille van mijn dienaar David. Daarna zei Jesaja, neem een klomp vijgen. Ze namen die en legden die op de zweer en hij werd genezen. Hiskia nu had tegen Jesaja gezegd, wat is het teken dat de Heere mij gezond zal maken en dat ik op de derde dag naar het huis van de Heere zal gaan? Jesaja zei, dit zal voor u een teken van de Heere zijn dat de Heere het woord dat hij gesproken heeft doen zal. Moet de schaduw 10 treden verder gaan of 10 treden teruggaan? Toen zei Hiskia, het is voor de schaduw gemakkelijk om 10 treden verder te gaan. Nee, laat de schaduw 10 treden teruggaan. En Jesaja, de profeet, riep de Heere aan en hij deed de schaduw 10 treden teruggaan van de treden die ze op de treden van Agas zonnewijzer naar beneden was gegaan. Tot zover deze woorden uit 2 Koningen 20.
laten we naar zegen vragen. Alle lof en alle eer komt u toe, Heere God. U bent het licht. U wandelt altijd in het licht. U laat uw licht zien. U geeft openbaring. U vergeeft. U overziet. U doorziet. Al die prachtige eeuwige eigenschappen van u, die zullen nooit veranderen. U bent te vertrouwen. Betrouwbaar bent u. Wat is het dan goed dat wij hier in Hattem bij elkaar kunnen en mogen komen. En dat we ons naar u mogen richten. Want Heere God, datgene wat om ons heen is, zoveel dingen veranderen er. We kunnen het soms niet vasthouden. Een ongeluk of een ziekte kan zomaar naar ons toekomen. En dan denken we zo gauw van het loopt uit de hand. Maar Heer, ik wil u bidden dat wij op u zullen blijven vertrouwen. U bent die eeuwige grote God. En zoals u zich bekend heeft gemaakt in de bediening van Mozes. Ik ben die ik ben. En zoals de Heer Jezus het ook gezegd heeft. Eer Abraham was, ben ik. Hij is de Heer Yahweh, Jehovah. Hij is het die er altijd zal zijn. En zoals de Heer Jezus u het ook gezegd heeft. Ik zal met u zijn tot aan de volleinding van de wereld. U bestaat, u bent er altijd geweest en u zult er altijd zijn. En daarom wil ik u bidden deze ochtend als we uw woord openen, dat dat zicht er zal zijn in ons leven, gericht op u, de eeuwige grote God, die nooit verandert. En die wil dat wij, eindige, zondige mensen, bij hem terechtkomen om eeuwige leven te ontvangen en een uitzicht en een doorzicht te hebben dat wij vol goede moed in het leven zo kunnen staan. Dat bid ik u uit genade in Jezus' naam. Amen. Vanmorgen werd het al doorgegeven, een gebedsonderwerp voor het oudere echtpaar dat jarenlang in de zending is geweest. Dat gebeurt regelmatig als christenen samenkomen in een dienst, in een gemeente of in een kerk. Dat er dan gebeden wordt voor zieken. Of als je een kring hebt, of een bijbelstudieavond. Dan wordt er gedeeld van ja, die is ziek geworden enzovoorts. Altijd zijn er wel momenten dat wij als gelovigen bij elkaar zijn en dat we kunnen bidden. En christenen die bidden niet alleen maar voor gemeenteleden. Ze bidden ook voor hun familie. En voor vrienden die getroffen zijn door een ziekte. De vraag is, waarom bidden wij zo vaak voor onze gezondheid? Nou, daarvoor zijn verschillende redenen aan te dragen. Want in de grond van de zaak, elke ziekte die zich aandient in ons leven, dat is in feite is dat al een heenwijzing, en als het ernstig is, al een voorbede of een voorbode van onze dood. Ziekte, ongevallen, ze tonen dat wij kwetsbare mensen zijn. En ze helpen ons juist ook als wij bidden de behoefte die we nodig hebben naar de Heere God toe. Lichamelijke behoeften zijn meestal duidelijker dan de geestelijke behoeften. Dus logisch dat wij daarvoor bidden. En vooral als je je machteloos voelt of als er een ernstige ziekte op je afkomt, dat je dan tot de Heere God bidt. Want sommige gezondheidsproblemen die zijn immers echt een kwestie van leven of dood. Nou, ons tekstgedeelte deze ochtend brengt ons bij een geschiedenis van een koning die ook door een ziekte getroffen wordt. Koning Hiskia's geschiedenis begint met de slechtste prognose die een mens maar kan ontvangen. In vers 1 van onze tekst staat geschreven: in die dagen werd Hiskia ziek tot stervens toe. Toen kwam de profeet Jesaja, de zoon van Amos, bij hem. En hij zei tegen hem: regel de zaken van uw huis, want u zult sterven en u zult niet leven. Koning Hiskia die wordt hier geconfronteerd met een ernstige crisis.
Het was al heel beroerd buiten hem, want de Assyriërs die stonden klaar om het een en ander overhoop te halen daar in Juda. Maar nu krijgt hij zelfs nog een bericht dat veel dichter bij huis is. Namelijk, Hizkia die was gedoemd om te sterven. En Jesaja's prognose die was overduidelijk. En dat doodsbericht dat komt natuurlijk keihard aan bij die koning. Hizkia's ziekbed zal zijn sterfbed worden. Zijn vriend Jesaja die komt als het ware langs als die magere hein. En die komt vertellen, de dood komt langs, Hizkia. En net als koning Ahazia, als koning Asa, als koning Uzzia en al die andere koningen voor hem, kreeg Hizkia geen kans op herstel. Naast deze ongelukkige, trieste prognose gaf Jesaja koning Hizkia een persoonlijke waardevol advies. Want de profeet die zei tegen de koning dat hij zijn huis op orde moest brengen. En dat is natuurlijk een hele goede raad. Als je ernstig ziek bent of als je heel oud wordt, dan is dat goed om dat te regelen. Want als je eenmaal gestorven bent, dan is er geen mogelijkheid meer om dat soort zaken te regelen. Hizkia die hoort dat onheilsbericht, maar hij is er nog niet klaar voor om te gaan sterven. Hij wilde nog bidden om genezing. Hij wilde gaan rouwen. En als hij dan dat onheilsbericht hoort van de profeet, en dan staat er in de tekst, dan keert hij zijn gezicht naar de muur en hij bad tot de Heere. En dit zijn zijn woorden. O Heere, bedenk toch dat ik in trouw en met een volkomen hart voor uw aangezicht gewandeld heb en gedaan heb wat goed is in uw ogen. En Hizkia huilde erg. Menselijk gesproken reageerde deze koning op deze slechte prognose zoals de meeste mensen doen. Donkere wolken hangen ineens boven je leven. Ik heb zitten huilen naast mijn vrouw. Toen ze in het ziekenhuis lag, ze had borstkanker. Ik weet dat nog, die gevoelens die in één keer naar boven kwamen. We hebben met z'n tweeën zitten huilen daar in dat ziekenhuis. Hizkia die zoekt wanhopig naar genezing, opdat zijn leven gered zal worden. En hij wil een beroep doen op de Heere God. Kijk, als wij snel oordelend of als wij oppervlakkig kritisch kijken, dan kunnen we heel snel een paar zwakheden van Hizkia naar voren schuiven. Want ja, je zou kunnen zeggen, nou dat is toch wat. Door zich naar die muur te richten, isoleert hij zichzelf van de gemeenschap. Hij had natuurlijk ook kunnen zeggen, als koning van Juda, inwoners van Juda, er zal een algemene bidstond zijn op dat ik genezen mag worden. Een ander ding wat hij deed, hij baseerde in zijn gebed zich niet volledig op die genade van God. Wat doet hij? Hij schuift zijn gerechtigheid naar de Almachtige naar voren. En dat moest een reden zijn om zijn leven te redden. Maar laat het duidelijk zijn. Deze dienstknecht van God, die wordt overvallen en overmand met een intens verdriet. In Jesaja hoofdstuk 38 is een gebed opgetekend van Hizkia, hoe hij dat ziekbed van hem ervaren heeft. En toen hij daarna genezen was en weer beter was, heeft hij daar een gedicht over geschreven. Hij zegt daar, mijn leven is pas half voorbij en ik moet het al verlaten. Ik betreed het dodenrijk, verloren zijn mijn toekomstige jaren. Ik zal de Heere nooit meer zien in het land van de levenden. Mijn vrienden, deze wereld moet ik achterlaten. Mijn leven wordt weggeblazen als een herderstent. Het wordt afgesneden zoals een wever zijn werk van het weefgestoelte afsnijdt. In één dag komt mijn leven aan een zijden draad te hangen. In het nauw gedreven chillp ik als een zwaluw en kir ik als een duif. Mijn ogen worden moe van het staren naar boven. Och Heere, riep ik ben bang, help mij toch.
Mijn ziel is bitter. Ik kan de slaap niet vatten. Genees mij. En breng mij weer tot leven. In deze klaagzang komt zijn angst en zijn ongerustheid heel duidelijk naar voren. En nou is het voor ons heel makkelijk deze ochtend om dan kritiek te leveren op Hizkia in de manier hoe hij omgaat met deze ziekte. Maar ik denk niet dat dat terecht is. Als de Bijbel de koning niet veroordeelt voor zijn tranen, dan mogen en dan kunnen wij dat ook niet doen. Want zelfs voor ons gelovigen is en blijft de dood afschrikwekkend. Natuurlijk, die vijand is overwonnen, maar het blijft een afschrikwekkend iets. Het blijft een vijand. Net als iedereen wil ook Hizkia niet sterven. En wanneer mensen het bericht krijgen dat ze ongeneeslijk ziek zijn of andere ernstige tegenslagen krijgen in het leven, dan moeten wij ze de ruimte geven om te kunnen rouwen. Kijk, laat het duidelijk zijn. Hizkia was niet zonder zonde. In Jesaja 38 vermeldt hij ook zijn zondeschuld. Hij zegt daar, u hebt mij liefdevol uit de macht van de dood verlost. U hebt mij al mijn zonden vergeven. Maar de Bijbel die bevestigt ook, en dat is ook heel duidelijk, Hizkia's geestelijke goede instelling. In 2 Koningen 18 vers 6 staat geschreven, Hizkia deed wat juist was in de ogen van de Heere. Hij week er niet van af God na te volgen. Hij nam de geboden in acht die de Heere God Mozes geboden had. Het was dus gepast dat de koning de Heere God herinnerde aan zijn rechtvaardigheid. En wat ook nog eens een keertje positief voor Hizkia pleitte, dat was op het moment dat hij dan ziek wordt, dat hij zich biddend richt tot de Heere God. En zijn mensen genoeg als ze geconfronteerd worden met een onheil of met een ziekte, dat ze God daar de schuld van geven. Of ze gaan het zoeken, die oplossing, op de verkeerde plaatsen. Neem koning Ahazia. Hij valt door het rooster in het bovenvertrek van zijn paleis. Raakt hij daardoor ernstig gewond. En wat doet hij dan? Hij raadpleegde liever de duivel dan te bidden tot de levende God. Nou, zo handelde koning Hizkia niet. Sterker nog, hij is de enige koning in de boeken 1 en 2 Koningen die om genezing heeft gebeden. Wellicht geen vlekkeloos gebed. Maar het was wel een oprecht gebed. Naar de God die hoort en antwoordt. De profeet Jesaja heeft die woorden van Hizkia opgetekend. Och Heere, uw leefregels zijn goed. Zij zorgen voor leven en gezondheid. Genees mij en breng mij weer tot leven. In dat tekstgedeelte van ons dan zie je dat gebed het keerpunt is van deze geschiedenis. Zoals het zo vaak voorkomt in de geschiedenis in de Bijbel. En zoals het ook voorkomt in ons leven. Dat we de Heere God aan zullen roepen. Het gebed van Hizkia zette door God bekrachtigde gebeurtenissen in beweging. En broeders en zusters, voor ons is dat een goed voorbeeld om dat te volgen. Als we ziek zijn, dat we de vrijmoedigheid hebben om te bidden tot genezing. En als er geen uitweg is, dat we zullen bidden om bevrijding. En als we veroordeeld worden om te sterven, laten we dan bidden om uitredding. Op basis van onze gerechtigheid in de Heer Jezus Christus mogen wij ons tot God richten en hem vrijmoedig vragen alles wat we nodig hebben. En dan zal de Heere God naar zijn wil, want het is naar zijn wil, antwoorden zoals hij Hizkia antwoordde. Met zegeningen die onze verwachtingen te boven gaan. En hoe gebrekkig misschien dat gebed dan ook zal zijn, hij zal dat niet over het hoofd zien en hij zal op basis van zijn genade en naar zijn wil reageren. Gods antwoord op Hizkia's gebed, het was onmiddellijk,
en onverwacht. De Bijbel zegt in vers 4 van onze tekst: het gebeurde nu toen Jesaja nog niet uit de middelste voorhof gegaan was, dat het woord van de Heere tot hem kwam. De profeet die nog nauwelijks heeft het paleis heeft hij verlaten. Hij loopt nog op de voorhof. Dat is een gebied tussen het koninklijk paleis en de tempel. En dan, de profeet die daar loopt, enkele minuten daarvoor heeft hij nog een doodsbericht doorgegeven aan de koning. En definitief heeft het geklonken: Hizkia, je bent ten dode opgeschreven. En dan ineens krijgt hij een heel ander gebod te horen. Jesaja moet verrast zijn geweest dat God nog meer te vertellen had. En hij moet totaal geschokt zijn geweest wat hij deze keer moet gaan profeteren. Keer terug en ga naar Hizkia en zeg tegen hem: dit zegt de Heere, de God van uw vader David. Ik heb uw gebed gehoord, ik heb uw tranen gezien. Zie, ik ga u gezond maken. En op de derde dag zult u naar het huis van de Heere gaan. En ik zal 15 jaar aan uw levensdagen toevoegen. En ik zal u uit de hand van de koning van Assyrië redden, evenals deze stad. Ik zal deze stad beschermen, omwille van mij en omwille van mijn dienaar David. Overduidelijk een reactie op het gebed van koning Hizkia. Wat hier naar voren toe komt, is de soevereiniteit van de Heere God. Als Jesaja, koning Hizkia, in niet mis te verstane bewoordingen vertelt dat hij nooit zal herstellen, en vrij snel daarna vervolgens dan vertelt dat hij toch zal leven, maakt hem dit dan niet tot een valse profeet? Betekent dit ook dan niet dat God soms van gedachten verandert? Wanneer de Heere God een gebed verhoort, zoals hij dat deed bij Hizkia, dan wekt dat toch de indruk dat God op de een of andere manier van gedachten is veranderd. Maar God kan het niet oneens zijn met zichzelf. Hij werkt altijd de dingen uit volgens zijn geheime raad. Zoals toch apostel Paulus dat neergeschreven heeft in Efeze 1 vers 11. God brengt alles naar zijn wil en besluit tot stand. Woorden die de profeten van God uitgesproken hebben en de manier waarop de mensen op die woorden reageren, maken allemaal deel uit van het uiteindelijke plan van God. En de voorzegging van de profeet Jesaja dat Hizkia gaat sterven, dat bewerkt juist die gebedsworsteling waardoor Gods werk, namelijk de genezing van Hizkia, verwezenlijk wordt. Dus die eerste profetie van Jesaja was bedoeld om de koning uit te lokken tot gebed en zo zijn leven te redden. De les voor ons is en blijft om nooit te stoppen met bidden. Hoe hopeloos ook de situatie lijkt. Als God Hizkia kan genezen, dan kan hij ook ieder ander genezen. En als God de inwoners van Jeruzalem kan bevrijden, dan kan hij welke gemeenschap dan ook redden die met een ernstig gevaar worden geconfronteerd. Zelfs als wij denken het al te weten dat het wellicht helemaal niet goed afloopt. Wanhopige tijden, broeders en zusters, die vragen om vurige gebeden. Wie weet kan en zal de Heere God in zijn soevereine genade onverwachts genadig reageren. In deze geschiedenis zien we dat de Heere God naar voren toe komt als een God die luistert, die medelijden heeft en mededogen heeft. En hij is ook de God die zich houdt aan de eeuwige beloften die hij aan koning David heeft gedaan.
Als God zich in vers 5 noemt de God van uw vader David, dan stelt hij daarmee Hiskia gerust dat hij vasthoudt aan zijn belofte om dat huis van David tot een eeuwig koninkrijk te maken. En dat Jezus Christus, de koning, daaruit voort zal komen. En dat zal een eeuwig koninkrijk zijn van hem. En even bemoedigend zegt de Heere God in datzelfde vers dat hij Hiskia op de derde dag zal opwekken. God gaat het gebed van de koning verhoren. En dan gebruikt hij Jesaja opnieuw als een kanaal om zijn beloofde genezing aan Hiskia mee te delen. In Jesaja 38, daar zegt de profeet: laat men een klomp vijgen nemen en die als een pleister op de zweer leggen, dan zal hij genezen. Het aanbrengen van vijgen op een infectie, dat was in die dagen een remedie die zowel bij dieren als bij mensen gebruikt werd om een infectie of een wond te helen. Het komt een beetje vreemd over dat koning Hiskia aan Jesaja een aanvullende bevestiging vraagt dat hij echt genezen zal gaan worden. Wat is het teken dat de Heere mij gezond zal maken en dat ik op de derde dag naar het huis van de Heere zal gaan? Was dat nou nodig om zo'n teken te vragen nadat hij dat woord van de belofte van de genezing ontvangen had? Wat Hiskia hier had moeten tonen, dat was het geloof in de belofte van die genezing op die derde dag. En dan zie je weer de grote genade van God. God die gaat Hiskia inderdaad een wonderbaarlijk teken geven. Hij mocht kiezen. Jesaja die zei tegen hem: dit zal voor u een teken zijn dat de Heere het woord dat hij gesproken heeft doen zal. Moet de schaduw 10 treden verder gaan of 10 treden teruggaan? Nou, omdat Hiskia een zo duidelijk mogelijk antwoord wilde hebben, zei hij: nou, voor die schaduw is het makkelijk om 10 treden verder te gaan. Nee, laat die 10 treden maar teruggaan. In het verleden had koning Agas in de tuin van zijn paleis een zonnewijzer neergezet. En die zonnewijzer die was gebouwd in de vorm van een trap. En bij de opgaande of de ondergaande zon, dan verschenen daar die schaduwen. En wat gaat God nu doen? Hij versterkt het geloof van Hiskia. Want normaliter zou de schaduw 10 treden vooruit gaan. Maar nu, tegen de natuurwetten in, laat hij de schaduw 10 treden langzaam teruggaan op die zonnewijzer van Agas. Een recente archeologische ontdekking geeft een heenwijzing dat Hiskia inderdaad genezen is. In 2016 in Jeruzalem is een 2700 jaar oude zegel opgegraven op de plaats waar de tempel van Salomo gestaan heeft. Het opschrift van dat zegel dat luidt als volgt: behorend tot Hiskia, de zoon van Agas, koning van Juda. En dat zegel heeft een opmerkelijke afbeelding. Een zon met neerwaarts gespreide vleugels, bedoeld om bescherming te bieden. De archeologen die dat oude zegel gevonden hebben, die geloven dat Hiskia dit heeft laten maken na dat schaduwwonder op de zonnewijzer van Agas. Na alles wat de Heere God nou voor Hiskia gedaan heeft, dan zou je van hem verwachten dat hij de rest van zijn leven gehoorzaam zou wandelen met de Heere God. Toch had Hiskia dezelfde strijd die wij mensen allemaal hebben om trouw te blijven aan de Heere God, naar hem die altijd trouw is. Het is natuurlijk heel makkelijk als we zo ons leventje leiden, te denken van: nou, ik ben al zo ver geestelijk doorgegroeid, ik zit op dit niveau, geestelijk straks zo hoog. En die verleidingen, daar heb ik geleerd om daarmee om te gaan. Als we zo denken, dan begeven we ons op een verkeerd pad.
Het beste woord om deze zondige houding te beschrijven, dat is zelfgenoegzaamheid. Voor koning Hiskia kwam het gevaar in de vorm van een bezoek van die machtige Babyloniërs. Berodach-Baladan, de koning van Babel, stuurde gezanten met brieven en een geschenk naar Hiskia. Hij had gehoord dat Hiskia ziek was geweest. Maar broeders en zusters, dat was niet zomaar even een zieke bezoekje hoor. De Babyloniërs en de Judeërs, die ervoeren de druk van hun aartsvijand, de Assyriërs. En logisch dat het dan gedacht wordt, het zou goed zijn als er een bondgenootschap zou zijn tussen de Babyloniërs en de Judeërs tegen de Assyriërs. En om nou indruk te maken op die Babylonische ambassadeurs en misschien ook nog eens een keertje te bewijzen dat de Hiskia rijk genoeg was om een waardevol bondgenoot te zijn, liet Hiskia zijn hele schathuis zien. Zilver werd naar voren geschoven. Het goud werd getoond. De specerijen, die liet hij zien. Kostbare olie mocht hij bekijken. Het wapenhuis, dat mocht bekeken worden. En alles wat er ook maar was, dat toonde hij. Het is moeilijk om aan de indruk te ontkomen dat Hiskia hier trots was op datgene wat hij verzameld had. Hiskia had niet mogen pronken met zijn schatten. Evenmin had zij zijn schatten, en dat is allemaal bij het koninkrijk van Juda, mogen omschrijven als mijn schatkamers, alsof het van hem was. Na alles wat de Heere God voor hem gedaan had, had hij moeten weigeren om een alliantie met de Babyloniërs te bespreken. En in plaats daarvan had hij zijn sterk vertrouwen in de Heere God moeten blijven stellen. Nou, het laatste ik natuurlijk wel raden, dat toen die Babyloniërs dat zagen wat er allemaal in die voorraadkamers was van Hiskia, dat zij dat wel graag wilden hebben. En ze zijn inderdaad ook later in de geschiedenis naar Jeruzalem teruggekomen om het te halen. De toekomstige aanval, dat was een profetische vervulling van wat de profeet Jesaja tegen koning Hiskia had gezegd. Jesaja die zei, Hiskia, er komen dagen dat alles wat er in uw huis is en wat uw vaderen tot op deze dag hebben opgeslagen, naar Babel zal worden weggevoerd. Er zal niets overblijven, zegt de Heere. Als deze woorden klinken in Jeruzalem, dan zal het nog 100 jaar duren. Want 100 jaar later pas gaat het allemaal plaatsvinden. Deze woorden van Jesaja zijn een voorafschaduwing van wat uiteindelijk over Juda zal plaatsvinden. En Jesaja die wijst alleen naar de Babylonische ballingschap. Op dezelfde manier zoals de Assyriërs de noordelijke stammen van Israël hadden weggevoerd, zo zullen de Babyloniërs de schatten van Juda meenemen. De profetie van Jesaja gaat nog verder. Ook Hiskia's familie zal pijnlijk geraakt worden. De Babyloniërs zullen een aantal van uw zonen meenemen, die uit u zullen voortkomen, die u verwekken zult. Ze zullen hovelingen worden in het paleis van Babel. In deze profetie wordt melding gemaakt van hovelingen. Ik weet niet of u dat weet. Vaak werden de hovelingen gecastreerd. Als dit zou gebeuren, dan zou dat een ernstige bedreiging zijn voor het voortbestaan van de koninklijke familie. Hiskia reageert op deze profetie niet met een gebed van berouw of een verzoeking om uitredding. Wat naar voren komt, is een zelfzuchtige berusting. Hij zei tegen Jesaja, goed, als dit is wat de Heere wil, dan heb ik er vrede mee. Bovendien dacht hij, er zal tenminste vrede en veiligheid heersen gedurende de rest van mijn leven. Dat zijn die 15 jaren die toegevoegd worden aan zijn leven. Met andere woorden, zo heeft hij gedacht, ach,
Wat maakt het allemaal uit wat er nou later zal gaan gebeuren? Zolang ik er maar geen moeite van ondervind. Dus in plaats van een gevoel van urgentie te hebben over de toekomst en de moeilijkheden die zouden komen, denkt Hiskia alleen maar aan zijn eigen hachie. Zijn zelfgerichtheid die komt hier naar voren toe. Egoïstisch, kortzichtig is zijn denken. Hiskia die had veel meer over de toekomst van het koninkrijk moeten nadenken, daarvoor moeten zorgen. Hij had moeten bidden voor zijn kinderen, voor zijn kleinkinderen, voor zijn achterkleinkinderen. Vanwege dat er een komend oordeel zou zijn. Dat verslag van dat leven van koning Hiskia, dat is niet alleen maar opgetekend in 2 Koningen. Ook de profeet Jesaja, als u dat boek opent, dan kunt u dat nalezen. En ook in het boek 2 Kronieken kunt u dat vinden. En de Bijbelse conclusie over zijn leven is dat hij een goede koning was over Juda. Dat is de slotsom. Maar hier in 2 Koningen, dan zie je dat deze koning als David, want zo wordt hij dus genoemd, toch ook een donkere zijde heeft. Zijn koningschap is niet onkreukbaar. En net zoals zoveel andere mensen lijkt hij tijdens zijn ziek zijn geestelijk beter te functioneren dan tijdens zijn gezondheid. Komt bekend voor, hè? Je zou het ook zo kunnen typeren. Hiskia is een mens zoals zoveel andere mensen. Een mens zoals u en ik. Hij was een man wiens hart oprecht gericht was op de Heere God. Maar wiens wil soms afweek vanwege de druk en de verleidingen die op ons mensen afkomen. Hoe loopt het nou met hem af? Er is een prachtige, bemoedigende, positieve conclusie over zijn leven. Het staat vermeld in 2 Kronieken 32 vers 26. En daar staat geschreven: Hiskia vernederde zich om de hoogmoed van zijn hart. Dat toont dat Hiskia zijn hart op de juiste plaats had door terug te vallen op de manier zoals God wil dat we zullen denken. Dat boek Kronieken, dat wijst ons hiermee op een oude les. Een les die altijd in ons geestelijk leven aanwezig moet zijn en blijven. Dat we het altijd zullen toepassen daar waar het nodig is. Kijk, de test van een ware gelovige is niet dat iemand nooit valt. Maar dat als dat gebeurt, dat hij of zij oprecht berouw heeft, voortbouwt op Gods genade, dat christelijke pad blijft vervolgen, terugkeert. Ja, gekastijd, inderdaad. Maar niet verslagen door die ervaring. Ik weet niet of u een balpen bij u heeft, maar schrijf dat maar op. Wat ik nu zeg, dit citaat. In het licht wandelen, dat houdt in dat wij de fouten die wij maken in Gods licht brengen. Nog een keer. In het licht wandelen houdt in dat wij de fouten die wij maken in Gods licht brengen. Ter vertroosting heeft apostel Johannes het voor ons zo neergeschreven. Als wij zeggen dat wij geen zonde hebben, misleiden wij onszelf en is de waarheid in ons niet. Als we onze zonde belijden, hij is getrouw en rechtvaardig om onze zonde te vergeven en ons te reinigen van alle ongerechtigheid. Mijn lieve kinderen, ik schrijf u deze dingen opdat u niet zondigt. En als iemand gezondigd heeft, dat we een voorspraak hebben bij de Vader, Jezus Christus, de rechtvaardige. Mijn slotopmerking is deze. Als we zo in het leven staan, en of we nou gezond zijn of ziek zijn, of ongeneeslijk ziek zijn, maar dat we wel een zacht en een corrigeerbaar hart hebben, dat wij dat dan brengen bij de Heere God.
En dan mogen we weten dat God ons erkent als mannen en vrouwen die leven naar zijn wil. Precies zoals de Heere God dat ook gedaan heeft bij Hiskia. Die ook eens een keer gestruikeld is. Maar gelukkig opgestaan is tot eer van God. Amen. Amen. Laten we danken. Hoe echt is uw woord? Hoe passend is dat voor ons mensen zoals we hier rondwandelen op deze aarde? We mogen ons verheugen wie u bent, die grote, goede God, met al die prachtige, eeuwige, onveranderlijke eigenschappen. En wij worden geschilderd hier als uw volgelingen. Al die aspecten die wij meemaken in het leven terwijl wij op doorreis zijn, heren, die worden ons voorgehouden in uw woord. En soms zijn dat prachtige momenten, dan mogen we wandelen op die bergtoppen. En dan mogen we geestelijk proeven dat het goed is bij u. En dan is het iedere keer weer een vreugde om met u te zijn en voor u te leven. Maar er zijn ook momenten, vanochtend hebben we het ook gehoord over Hiskia, dat het noodzakelijk is dat we soms gecorrigeerd zullen worden. Dat we zullen weten, heren, wie wij zijn. Dat we op de genade van God, geopenbaard in Christus, zullen blijven bouwen. En daar waar dingen verkeerd zijn, dat we dat durven blijven uitspreken naar u. Het belijden, onze zonden en schuld, uitspreken naar u. Hartelijk dank, Heere God, dat het allemaal noodzakelijk is terwijl wij hier op deze aarde zijn. En juist daarom, heren, dat we vol hoop naar u mogen uitzien. Geef ons een hart als Hiskia. Geef ons een hart, heren, dat noodzakelijk iedere keer weer terugkeert naar u. En u de eer geeft en het van u verwacht. Ik dank u voor de gemeente hier. Wil ze dicht nabij zijn, kracht geven en vreugde geven. Dat we allemaal doorgaan koning Jezus te verhogen. Dat bid ik u in Jezus' naam. Amen. We hebben nog twee liederen, gaan we zingen. Ik stel voor dat we dus de twee liederen op gaan splitsen. We gaan de eerste zingen, daarna zal de zegenbede zijn. En tot slot zullen we dan het slotlied, zullen we dan allemaal gezamenlijk staande zingen. Johan de Heer, 541. Doorgrond mijn hart. Thank you.
Ik wil u vragen om te gaan staan voor de zegenbeden. Wat een dag zal dat wezen, Heere God, als de eeuwige Zoon zal verschijnen. Wat een dag. Dat hebben we niet verdiend. Als wij naar onszelf kijken, we gaan zitten rekenen, dan komen we altijd tekort, Heere God. Maar wat is het dan goed, Heere, dat u dat geopenbaard heeft, dat u dat uitgewerkt heeft in uw woord en dat u dat voortgebracht heeft in onze geschiedenis. Dat u de eeuwige God mens bent geworden in de persoon Jezus Christus. En dat is de roem van ons in ons leven. Uit genade gered. Geef, Heere, dat we daar vol van zullen zijn. En help ons daar waar op een gegeven moment dat pad misschien wat smal is en wat moeizaam is, of wat misschien dreigen te struikelen, of zelfs struikelen, dat we op zullen staan en zullen zien naar dat kruis van Christus. Hartelijk dank dat u dat wilt uitwerken in ons leven. En dat we samen met Hiskia en zoveel andere heiligen door de eeuwen heen u de lof en de eer en de prijs mogen geven. Dat nu de liefde van God de Vader en de genade van de Heer Jezus Christus en de troostvolle gemeenschap van de Heilige Geest met ons allen blijven. Totdat Jezus, onze zaligmaker, zal komen. Amen. Amen. We gaan luisteren. Nu zeg ik het goed. Dat laatste lied. 599. Nu is alles klaar wanneer jij.
Dat wens ik u alle toe. Hij wacht altijd op ons als wij maar bereid zijn om terug te keren. Amen. Amen. Amen.